Wie kuist er nu mijn huis? Wie kuist er nu het vuil van onder mijn nagels met precisie weg? Wie kuist er als ik huil? Mijn tranen voor ze op het laken vallen. Wie kuist er in het duister de angsten uit mijn dromen? Door met kussen de wanen droog te deppen. Wie ontdoet mij van die puisten? Wie kuist er van mijn vuisten, de kiezeltjes en het bloed? Wie kuist er met haar lippen het kookpunt uit mijn kruis? Wie kuist het slijmend zoet van mijn woorden, voor ze blijven plakken in mijn bek? Aan de kuisvrouw vraag ik niets, want hij heeft geen strakke poep. En weet je dat dat beetje slap vet er niet toe doet? Maar haar vent doet in dekmantels, dus ik vrees, ja ik vermoed, dat de pistool onder zijn jas meer kwaad doet dan goed. Wie kuist er hier de gang van mijn gedachten? Mijn hersenkamer. Zodat het proper ligt wanneer de liefde komt met haar voorhamer. Wie kuist er nu mijn ogen? Zodat de wereld zich aan mij minder vreemd zou tonen. Wie schrokt er hard mijn rode lippen, besmeurd met vergeten wijn? Wie kuist de snot vanuit mijn rimpels? Wie snuift er nu mijn brein en maakt mijn leven weer wat simpel? Geef me maar een vette lijn van dat kuisproduct. Want waar ruik ik nog gefluister? Want waar ruik ik nog de bomen in dit bos van architecturaal duister? Aan mezelf vraag ik niets, want ik heb geen strakke poep. En weet je dat dat beetje te veel aan botten er niet toe doet? Maar ik kuis alleen, niet in groep.